november, hè. En dan gewoon lekker op het balkonnetje zitten. Goedemiddag. Je begint zo te lachen. Goedemiddag. Ziet gij de nieuwe bewoners? Wie is de nieuwe bewoners, ja? Alle vier. Nee, weet wie hier? Oh. Wat een heerlijke plek. Heerlijk hè? Zeg net wel, ja. We hebben heel gewerkt, dus even lunchen. Ja, hellend werken. Moeten we even zeggen voor de camera, hè? Wil je niet even boven komen voor een broodje? Van mij moet ik naar boven komen nu. Welk nummer is het? A2. Maar de deur is goed open. Oké. Nou, doe er maar een pistool, jong. Maurice Blie. Hé jong, Ja. of ze de stek niet de hele tijd in de lucht te halen, hè? Dat is rijden maken. Oh, Ruuk. Net de tekst. Kijk, Super. dit is... Hi, Hi. Bas, Ellie, Hallo. programma onderweg. Kijk eens aan. Het is, och Ruuk. Ja, Nieuw dan nieuw. We zien aan het primen. En, Ja. en wanneer heb je de sleutel gekregen? Afgelopen zondag. Dus het is nog wel allemaal, ja. Ook net nieuw. Proficiat dan. Dankjewel. Met de Dankjewel. nieuwe woning. Ja, dankjewel. We zien er prima uit. Nou ja, dat is wel midden in de dorp zo ongeveer. Ja. Nou, dat is veel te kieken even hoe het er nog wel komt. Ja, je gebeurt altijd Ja, maar je wat, bent- hè? je bent veel, ja zeker. Dus ik niet te vervelen. Ja, maar je zit ze toch als een koning. Kijk. Geweldig. Dat is toch genieten? Kruidenbotertje. Ja, zeker. Ja, de rest is al op. De rest is al op. Ja, die komt mij natuurlijk alleen maar helpen zodat ze op het balkon kunnen gaan zitten in de tussentijd. En hij hoeft ze nou eigenlijk hij hoeft ze geen verwarming aan te hebben. Nee. Dat is gewoon, Het probleem is, er is wel aan. De vloerverwarming die heeft het opstartprotocol gehad. Dus dit zijn nog, ja, ik heb het denk ik er net vanavond gehoord, maar nog 24 graden en zo. Maar dan kun je vloerwarmte naar binnen horen. Want ik was al aan het kijken. Hi, Bas. Fana. Ja, ik had al zo'n... Ja, ja. De ooienkleier aan. Ik was aan het kijken, ik ga een radiator te bekennen. Nee, allemaal Eh, vloerverwarming. Ja. Alles. Ja. Er zit ook geen gaas. Nee, alleen maar stroom, zonnepanelen. Dus, Ja. En dan zeggen ze, er is voor starters niks te krijgen. ja. Hoe heb jij dat gefixt dan? Ja, we kennen eigenlijk ja, degene. Allebei de buren. Ja, allebei de buren en eigenlijk de eigenaar, degene die dit heeft gebouwd, zullen we zeggen. Dus hij deed dat ook speciaal gebouwd om jonge starters een kans te geven. Ja, serieus? Ja, Precies. of ja, speciaal gebouwd. Er Ja. zitten eigenlijk allemaal, ja, om Ros zit een jongen, dat is 27 en boven ons is ook 28. Dus komen eigenlijk allemaal jonge bewoners heen. Dus er zien zelfs nog mensen die bij de bouw rekening houden met... Ja, Ja, in ieder geval, dat was zijn insteek. Ja, dat Hij was- zei, ik wil er gewoon jonge huurders in, die wil ik een kans geven. Wat wij begrepen in ieder geval. Ja. Dus, En dat is er ook einde van nee. Dat, ja. ja. Nog op banken. Kijk, Hij heeft eerst met zijn kantoor gezeten. En dit wil eerst ja, kantoor dit was ruimte. kantoorruimte, jongen, ja. Ja. Hebben ze met de grond gelijk gemaakt en ja, 3 appartementen en 2 huizen opgebouwd. Oké, dus ze hebben het wel gans afgebroken. Ja. En, Ja, Mm. dus niks. hey, maar wat grappig gedaan met die enorme... Ja, leuk hè? Ja, Ja, dat moet wel een gepoetst weer, hè, maar Ja, we zien ook flink bezig, ja. ja. maar ziet je allebei van Kapel, moet ik zeggen. Manuel is van Kapel en ik ben van Helje, dus Oh, in de buurt. dat is nog eens Ja, een... dat is wel een stap, maar Ja. Dus hij had dicht toch op dorp ja, uit Helderweg Ja. weggekregen. Dat is een beetje gelukt, ja. het scheelt dat we wel met het balkon goed kijken op Helje. Oké, Ik heb wel de goede kant op kijken. Even kijken, en doorgaan ze richting Echo-geluur. Ja, Ja, dan ook. Ja. Ja, Mhm. Het is een soort van driesprong, hé. Ja. dat is wel leuk. Ik Kijk ze wel lekker weg, joh. Mhm. Hey, en hoe lang kent je elkaar? Bijna 8 jaar, nou denk ik. Wow. Ja, ja. Ja. Ja, vanaf de middelbare school al.
dan word je zo ongeveer elkaars eerste echte serieuze relatie? Ja, of? dat gaat. Ja. Dus, Ja, ik ga wel beter op die te Ja, ik is wel met tegenkomen. beginnen. Als het partij leuk is, is het 5 metgenomen toch? Hey, maar je realiseert toch dat dit best wel heel bijzonder is. Hè? Dat je als jongere eigen woonruimte hebt gevonden. Ja. zeker. En ik zei al van, we kennen zo... Ja, dat is wel via gelopen. Dus die hebben ook gezegd van, goh, ja, het is fijn als je de buren kent natuurlijk. De buren, dat zijn de zoons van de eigenaar. En die hebben ook gezegd van, nou, zulke leuke buren ook natuurlijk. Mensen die het ook leuk vinden om neer te doen. Hè, dus. Ja, een goede kameraad van mij, Jan, uitschelvend als je zit te kijken over. Deze zegt altijd, het gaat er niet om wat je kunt, maar het gaat erom wie je kent. Ja. Vind ik eigenlijk wel, ja. Ja. Hey, is dit voor ook ruim genoeg? Ja, we komen nu in een appartement in Blerik. Dat is een stuk kleiner. Dat is een soort, meer eigenlijk een studio. Dat is een stuk kleiner, dus voor ons is dit wel een upgrade. Ja. Een upgrade. Ja, zeker. Want we hebben, dit is woonkamer Ja, dat is natuurlijk. een kamer, ja. En wat wordt het? We hebben een sloopkamer. Badkamer. En gaat dat dan nog ergens naartoe? Ja, dan gaan we een badkamer. toe. Badkamer. Ja. Nog een stukje. En Dat is nog een tweede kantoor / tweede sloopkamer. Ja. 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 zo ze eventueel ook nog nachthoeks... Ik weet niet of dat in de planning zit. Nee, Uiteindelijk wel, maar ik denk nog niet in dit pad. Nee, dat denk ik ook niet. Maar gewoon het maken toch? Ja, Kijk, ja. dan gooi je... Meterkast. Meterkast. En dat is Nee, de, gewoon de bergen. de warmtepomp en dergelijke. Goh, ja. Dit is inderdaad Ja. een toekomstwoning. Ja, dit is... Ja. En wie zit dat met, want warmtepomp, vloerverwarming, ja. Ja. hoe zit dat met de stroomrekening? Zonnepanelen. Echt hoor? Ja, dat hebben we ook zonnepanelen. Is dat collectief? Ja, Voor dat het is ganse- collectief. Ja, dat ligt gewoon helemaal vol met zonnepanelen. En een deel is natuurlijk voor de 2 huis. En de rest weer door 3 gedeeld over de appartementen. Ja. Dus dan best uiteindelijk bijna niks meer in de morgen aan de stroom. En dat is in deze tijd niet verkeerd. Ja. Nee. Ja. En in de winter dan? Ja, volgens mij is de opbrengst van de zonnepanelen weer over een jaar goed gestreken. Dus dat is dan een gemiddelde was Oké. per maand. Ja. Heel goed. Ja. Ja. Dus Gaan een tuin? Erg Ja. of niet erg? Nou ja, wij nou eigenlijk helemaal geen balkon in het Nee. appartement waar we nou in zitten. Dus dat Gewoon kost wel. helemaal in de boete. Dus, en nu hebben we een lekker ruim balkon, dus daar zitten we Ja. wel lekker van te genieten. Ja. ja, inderdaad. Ja. Ja, wie had het gedacht in november nog op het balkon zitten? Ja. Nou, ik Bizar, niet. hè? En met de korte Ja. bocht, je gaat Ja. zo Ja, dit is sowieso weer. Maar nou vallen we met. Het afgelopen weekend was het pas echt weer. En duidelijk te zien dat je allebei bezig ziet. Ja. En, Fijn dat we zo op de televisie komen. en waarom hebben ze een shirtje met die eigen naam erop? Oh nee, dat is gewoon een oud shirt van een familiedag. Oké, en toen moest iedereen herkenbaar Ja, zien. met en de zo. organisatie Anders wel, moest de ja. rest van de familie dit Ja, weet. ja, precies. Zo gaat het, ja. Ik neem aan dat je inmiddels weg ziet. Hoe blier ik dan? Nee. Nee, dat Want hebben wie we. kent je doen? We Oké. hebben een maand lang dubbel. Mm. Omdat wij, dit moet nog allemaal, de Ja. vloer moet nog gelakt worden. We zien nou een prime, moet nog getekst worden. Maar dit heb je gewoon gekocht. Nee, dat is niet is gekocht. gehuurd. Ja, Dit dit is is gehuurd. gehuurd, ja. Ja. Hm. Maar ja, inderdaad, wat ze al zei, is met de huidige gasprijzen en energiekosten, ja, weet je, dat is ook geld zoals ze extra betaalt bij een koopwoning. En er moest überhaupt maar eens wat zien te vinden. Ja, want Precies. dat vooral, ja. Kijk, dit kwam nou van paard. En we dachten van ja, we kunnen maar beter deze kans grijpen. Ja, En ja, wie weet wat er in de toekomst nog gebeurt. precies. En dit is nou voor ons prima. We zitten in een hartstikke leuke precies. buurt, een nee appartement. Ja. En nou zit je allebei dicht bij het vuur, hè? Iets dichter dan. Maar wie zit hier in Blierik terechtgekomen dan? Ja, Door dat werkt. werk. Ja, Wat doet ze? ik ben verloskundige. Ah! Ja, dus Oh, dat lijkt me gewoon mooi werk. ja, heel mooi. Ja, zeker. Dus het is fijn om door bij in de buurt te zitten, zeker in de eerste jaren dat ik startte met werken. En nou hebben we toch gezegd, nou hebben we gewoon het hoeven nu te proberen. Dat kan net een kwartier, 20 minuten rijden. Dus
Ja. En nu vakantie? Nee, gewoon een dag vrij. Oké. En Dick, wat doe je? Ik werk bij het waterschap Oké. als bestuursadviseur. En ik studeer nog trouwens. En de studeert nog? Ja, ik heb mijn opleiding nog niet af, maar ik werk wel al. En wat is die opleiding dan? Bestuurskunde, dus ja. Oké. Ja. Goh. Ja. Maar is dat dan best door een stage blijven hangen? Ja, precies. Ik heb Oké. daar stage gelopen en dat is eigenlijk van het eind kwam het ander. En ja, nou werk ik er al bijna 2 jaar. En wanneer is die studie klaar, normaal gesproken? In juli. Oké. Ik heb eigenlijk alleen maar mijn scriptie te schrijven. Ja. Leed het contract al klaar voor dich bij het waterschap? Dat is al, dat lukt al. Maar de bedoeling is wel dat ik in juli ook mijn papier dan heb. Maar dat komt wel goed. Ah, tof. Mm.